Welkom bij Hompie. En ik laat je hem graag even kijken wat ik allemaal in de zaak heb. Onder andere het nieuwe fenomeen LP is weer terug. En dan hebben we hier achter de wand met dvd's. En uiteraard nog de cd's. Dit is de muziekwinkel van Harlingen, Hompie. En wij houden er van het jaar met op na 45 jaar. Waarom hou je ermee op? Ja, dat zijn verschillende factoren, maar in eerste instantie ik heb het pand verkocht. En nou ja, ik kom nu ook op een leeftijd dat ik zeg, het is nou wel mooi geweest. Ja, je bent net 44 geweest. Nou, ietsje meer, maar 44 jaar de winkel. En daarnaast hebben we natuurlijk de collectie met muziekinstrumenten. Nou ja, gitaren, keyboards en uiteraard versterkers. Van alles wat. Ik heb wel een hoop reacties natuurlijk gehad van... waar moet ik mijn snaren nou uithalen of waar moet ik mijn drumstokken nou weghalen? Maar kijk, dat hou je toch, het houdt een keer op. Maar jou hier echt in jouw nacht. Je dacht, die muziek, dat komt mij de straat uit? Nou, zo erg is het niet hoor. Nee. Want ik heb zelf ook altijd een hoop aan muziek deed wel. Met verschillende bandjes wel en zo. Maar het is een prachtig mooi beroep en ik ga elke morgen afluiten naar beneden. Alleen nou deed de kans zich voor dat ik het pand kon verkopen. Hier heb ik nog een kleine collage van de bands. Van de afgelopen 50 jaar. Dat jou in spelen, hè? Ja, dat is heel wat sentiment zit erin. De laatste 20, 25 jaar een hoop met de Wieper van Dijk band op pad geweest. En daarvoor ook verschillende andere bandjes gehad. Eigenlijk vanaf 1964 in bandjes. Nou, en dan wil ik je hem ook nog even voorstellen aan Jack Bottleneck, maar de meesten kennen hem wel. En hoe beduidend sto je? Ik haal hier altijd snaren. Eigenlijk altijd. Zo juist altijd op variërt. Er is nooit van niks heen. Sibo had het altijd wel. En ik krijg altijd wat speciaal deeltjes natuurlijk. En het is gezellig. Hè. Maar ja, hoe maakt het dan dagelijks als hij dagelijks opgaat? Ja, dit wordt ook kijken. Maar dan hebben we al een deal hoor. Sibo komt bij ons thuis. Je komt van bij ons thuis om een bakje koffie en even pingelen. Dus Aha. het contact gaat net verlang. Lukt dat zo? En je moet ook wat fruit kijken uiteindelijk nou. Dat zeg ik. Ik vind het wel mooi geweest zo. Dus achter de geraniums, dat is jouw toekomst nou? Dat beslist niet. We hebben ook wat meer tijd voor andere dingen, dus... nou? Wat voor plan heb je naar jouw Nou ja, stoppen? ik moet eerst op zoek naar een andere woning natuurlijk. En dan, nou ja, ik heb kinders, kleinkinders. Je weet wel hoe dat ontwikkelt zich. Dat is... Maar jou had het pand verkocht, maar jou zei ik ga nog net naar je woning. Nee, maar 1 september dan sluit de winkel. En wat dit de bedoeling dat we dus in juli en augustus nog een opruiming houden, opheffings op uitverkoop. En dan 1 september dan sta ik op straat. Heb je al een villa op het eigen of nog net? Nee, een villa zal het wel net worden hoor. Nee, gewoon wat in Harlingen. Ik ben een echte Harlinger, een echte oude zoon. En ik wil als het kan een beetje ook in de binnenstad wat zoeken. Maar daar hebben we de komende maand nog wel even tijd voor. Dus Ja, dat zul je ook wel goed komen. ja hoor, ja. En er ben hier breuken genoeg in Harlingen, dan kan ik daar nog wel onder liggen. Als het zich voordoet, dan gaan we ook nog even, dan zetten we wel eens even te spullen. Even een lekkere blues. Aha, en maar wat dat nou ook even jaren? Dat doen we dan even, Jack. Ben je er klaar voor? Ik wil dit steekje doen, hè?
rare mandje. Goeie. Goeie. Wat ben je helemaal aan? We zijn aan het boksen. En wij een boeten. Een boete. Omdat het redelijk maar waar is, toch? Doe je dat wel vaker zo? Ja, meestal ik zaterdag. Ja, hè? Ja. Oh. Maar je minboxers? Of, Ja. Maar kijk, boksen. Gewoon een spot. Ja, hè? Een beetje trainen, toch? Een beetje fit blowen. Dan voor de simmer natuurlijk, kijk. Oh ja, tuurlijk. Voor op strand een beetje Op stranden, ja, natuurlijk. stoere beetje, benkje tegen je. Nou, dat heb ik wel net, maar ja, toch een beetje gewoon een beetje gezond te blowen natuurlijk. Ja. Ja, dat verkeerd uitrennen, maar dan kun je dit ook lekker met je staan, man. En had je hem dan sparen, waar wint het dan? Ik verschilt. Ja, Ik verschilt. hij is wel iets beter. Dat elke dag. Ja, die elke dag. Ja, ja. Dus net alles van de season. Hij doet echt heel goed. Ene keer een bal is Rooney, ene keer en ik is het Sinon, en de andere keer de leider is Sinon. Ja, ja, En, ik denk het is wat om en om. Ja. Maar het gaat niet om te winnen, het is gewoon puur om elkaar te trainen. En ja, we slaan elkaar net hier op het parkeerplekje de kap in of zo. Je hebt gewoon, je hebt gewoon een beetje sportief te bloeien. Dan ben je gewoon maat voor elkaar. Ja. Dus, Nou, leuk joh. ja. Nou, succes dan mooi nog even. Ja, dankjewel. dankjewel. Komt goed. Bedankt.